sé ceannard fíormhaithnú, Hanna scoileann go mbeadh glích, mógáil, scaneal agus an scoil míomhbhealach. What's that? Have you ever given cúpa soup in your cúpa tea? Een kusje op, Heidi, dat leuk. Wil je graag sturen zo dan kun je maar. Een luchd-sgrùdaidh. Oké, cherry. Wat is het juist van jou? Ceannard. Het is wel een dingetje. Kjørst. Kersan, stailc, riest. We gaan maar moper. Och, hij heeft alleen maar in een operikke, maar Gia. Nope. Gaan je molen en elke tak in. Hij doet een dollar gauw. Shh, stop budget. Hij is muntje met een clown, een rui clubbichin. Hij is gaan etiquette van een clubbichin het al gekennen is. Ha club a sappa, Jackie. Ach, chud ar uach cús ar am sin. Ha Duncan choleisc, ha níl é gin opras an bí. Can you see the yes I come keeping it doing in upper shop?